Ja, we zijn hier eens echt samen aan het moment, omdat Jochem moet werken is. Ja, Jochem hier uit en ik hier uit. En ja, dan praat je wel eens met elkaar. En ja, met z'n tweeën is het makkelijker en het is gezelliger. Ja, dat is dus ding. Ja, ik wie als jonkie ging ik mooi uit, maar die snijd ik altijd eruit. En ja, dan ben je een jonkie en dan krijg je een paar bosjes eruit en dan prut je wat mee om. En ja, je bent mooi in het veld en ja, als je dat niet gewend bent, dan kun je dat net meer zonder de mensen net. Het is verslavend. Ja, dat is wel mooi om boeten te wijzen. Dat vind je dus zo mooi hoor, nog niet werk. Wij zijn erbij opgegroeid, hè, bij dat spul, dus ja, dat loopt mooi. Hij liet jou wel al het zwieren werk van. Ja. Hij is volle handig met de machine. Dit gaat naar onder, want dat is verrotten. Mooi dat we het jaren ervan kennen. Hè? Alleen nog kist ik niks met zo'n ding. Nee, even hoe Johan. Dan is die maand wel al het zwieren werk van. Ja, nou, toen hadden we die machine maken, hè. Toen zei ik al, ik zei, nou, ik kan heel mooi rijden, maar ik krijg hem net in de cabine. Dat heb ik al een paar keer proberen, maar... Nee, dus het is net queer wil. Nee, het maakt het mij niks uit dat ik daar nou sta of ik zit in die cabine, dat maakt het me niks uit, maar... Hij heeft het zelf net in de handen, nee, dan houdt het op. Oh, die krijgen wij niet op, dus dat weet je maar. Van oorsprong komt er volgens mij uit Oostenrijk wel. En daar hebben er broekjas Niesko of gewoon de meisjes ophellen die een ski-ongeluk hebben in de bergen. Daar hebben er van oorsprong dat verbroekt. Ja, nou wordt de broek tot eruit draaien. Maar in buiten hebben wij hem verbouwd. Ja. Wat er maar even omheen hebben. Beweegt hoor. Ja, meer gewicht in de strijd. Hè? Ja, maar wat verder. Wat ga je meer van doen, Vlier? Ja, dat is ruitwortels die in elkaar gegroeid binnen. Ik had dat nooit jaren, Johan. Nee, ja, dat is hier, hier hebben we het wel meer. Dat ben we wel beter gehad van vroeger, die ben helemaal tegengegroeid maar uit. En ja, dat hebben ze waarschijnlijk gebruikt voor de sediek, die groen. En toen is het later, eruit laten worden. De hele kustlijn was bij Gaast, aan de andere kant bij Warkum en tussen Staven en Laaksem heeft dat ik nog. Nou ja, daar zit het water direct nog in, dat is nog net tegengegroeid. Dus maar die jaren zal dat ook wel tegengroeien. Ik heb daar ook een bosje eruit mee.